Zondagmiddag 12:30, de topper tussen AZ en Ajax is begonnen. AZ tegen Ajax is natuurlijk ook het duel tussen Van Gaal en Blind. Vandaag staan ze voor het eerst als trainer tegenover elkaar, maar één keer eerder waren ze al tegenstanders. Van Gaal als speler van AZ, Blind in de achterhoede bij Ajax en toen won Blind met 6-1. Lindenberg met ruimte, Sneijder. Sneijder met de 1-0. Binnen 10 minuten pakt Ajax de leiding. Lindenberg ontworstelt zich aan Arveladze en De Zeeuw en dan Sneijder vrij. En die heeft weinig ruimte nodig om te schieten. Goed schot, Timmer kansloos en Ajax op 1-0. Timmer. Een handig duel van Van Galen met Emanuelsson. Maar uitstekend hersteld door Emanuelsson. Althans, dat leek zo. Maar dan fluit Luinge voor een vrije trap in het voordeel van AZ. Vrije trap Schaars. Pires was dichtbij. Maduro voorkomt de kopbal van de Deen. Wel een nieuwe hoekschop, opnieuw Schaars. Er ging er een naar de grond, dat is Van Galen. Iedereen wil een strafschop namens AZ en Arveladze. En de bal gaat er niet in. Ofwel, ja, Luinge wijst naar de middencirkel. En iedereen bij Ajax is boos. Hoe dan ook, het is 1-1. Niemand bij Ajax begrijpt er iets van. Galasik volop in gesprek en ook Trabelsi meldt zich bij Luinge. Maar wanneer en waar is de bal dan over de lijn geweest? Nog maar eens kijken. Van Galen gaat als eerste naar de grond. Daarvoor wordt niet gefloten. En Arveladze schiet hier. Ja, dan zal de bal daar over de lijn moeten zijn geweest. En of het dan Arveladze is of Sektioui die gescoord heeft, is niet helemaal duidelijk. Nog eens Arveladze. En via de onderkant van de lat gaat de bal eruit. Wellicht is het hier beter te zien. Ja, hij lijkt over de lijn te zijn geweest. Dan is de goal van Arveladze. Die zijn 8e treffer van dit seizoen maakt. Het is 1-1. Sektioui. Van Galen. Driehoekje is zeer verzorgd. Landsaat. Arveladze kreeg een duw of een schop in de rug van Grigera. Nog eens dat moment en hij lijkt over de lijn. Op dit moment, vlak voor het moment dat Sektioui de bal raakt. En ondertussen zit hij erin. 2-1 AZ en weer is het Arveladze. Wat een hectische slotfase van de eerste helft. De topscorer van AZ doet het weer. Niemand bij Ajax lijkt nog klaar voor die vrije trap. Iedereen kijkt naar Vonk en ineens Pires neemt hem. En dan is het geen buitenspel en scoort Arveladze prachtig. En kan Vonk daar helemaal niets aan doen. In de blessuretijd van een krankzinnige eerste helft krijgt Ajax een vrije trap. Een eerste helft waarin AZ binnen 2 minuten op voorsprong kwam. Sneijder nu, prachtige vrije trap. En het is gelijk. En weer is het Wesley Sneijder. En het gebeurt op een moment dat eigenlijk niemand nog iets van Ajax verwacht. De vrije trap van Sneijder is niet te pakken voor Timmer. Grigera. Rosenberg komt er nog niet aan te pas in de tweede helft. AZ heeft meer balbezit. Is sterker. Arveladze. De Zeeuw. Trabelsi zag het niet aankomen. Pires, ja! 3-2 voor AZ. En hij hing al in de lucht. Van Gaal in extase.
Wat een prachtige goal van Kenneth Perez. Die alweer zijn vijfde doelpunt maakt. In het vijfde competitieduel voor Alkmaar Zaanstreek. Perez, alle ruimte na de misser van Trabelsi. En prachtig afgerond. Dat kun je wel aan hem overlaten. Sektioui. Het elftal van Blind komt er nog niet aan te pas in de tweede helft. Perez. Toch niet weer. Perez. Oh, wat een goal. Ongelooflijk. Maar net als in de eerste helft scoort AZ binnen twee minuten twee keer. Was het voor dus twee keer Arveladze. Nu is het twee keer Kenneth Perez. Hij heeft de ruimte, maar de afstand is toch heel erg groot. Maar ja, als je zo'n rechterbeen hebt, kun je uit alle hoeken en standen schieten. En dat doet Perez dan ook. 4-2. Grigera. Huizigums. Luinge kijkt nog niet op zijn horloge. Nu wel. Timmer komt eruit en heeft de bal. Het laatste fluitsignaal van Roelof Luinge. AZ wint met 4-2.